Ik speel sinds mijn 16e met één arm. En dat is gekomen omdat ik op mijn 16e een ongeluk heb gehad. Ik heb met de brommer onder een vrachtwagen gezeten. Ik lag op dat moment geheel in de kreukels aan de linkerkant. Maar eigenlijk als enig blijvend werd zo'n armamputatie overgehouden. En sinds een aantal jaren speel ik nu met een prothese. Om onderhand iets meer te kunnen herhalen, zeg maar, pasend. Maar daarvoor eigenlijk altijd gewoon echt met één arm gespeeld. Ik ben in 2007 met zitvolleybal in aanraking gekomen. Ik heb eigenlijk altijd staand volleybal gespeeld. Ik heb al sinds mijn 16e speel ik met één arm. En eigenlijk ook altijd staand volleybal met één arm gespeeld. En ben toen door de toenmalige bondscoach gespot in de reguliere competitie. En die heeft gezegd, hey, kom eens bij ons spelen, want ik kan jou goed gebruiken. Het geeft mij iets extra's om ook voor het nationaal team uit te mogen komen. En hierdoor heb ik heel veel landen in verschillende landen mogen spelen. Heel veel mooie wedstrijden mogen spelen. Veel nieuwe mensen mogen ontmoeten. Dus de sport betekent voor mij wel heel veel. Als ik denk aan deelname van het WK dit jaar, is denk ik wel voor ons team in ieder geval het doel om top 5, top 4 te halen. En voor mezelf vind ik het wel belangrijk om gewoon een goed spel neer te zetten. En om te kijken of ik met mijn aanval en mijn surf, wat mijn sterke punten zijn, om daar het team een stukje op weg te kunnen helpen.